beste collega's, beste kijkers. Het is altijd goed om met het juiste gereedschap aan een taak te beginnen. Ik ben dan ook bijzonder blij met de aanlevering van deze hamer. Maar ik voorspel dat voor de taken die voor ons liggen, hoofd en hart belangrijker zijn dan handen. Het presidentschap van de academie is altijd een grote verantwoordelijkheid. De academie is geen universiteit, geen onderzoeksfinancier, geen politieke instantie. Zij is bij uitstek de onafhankelijke instelling die de rol van wetenschap als basis van onze kennismaatschappij wil beschermen en uitleggen. Hoeder en duider van wetenschap, zoals Wim van Saarloos dat graag noemt. Maar aantreden in deze tijden van corona is een extra grote uitdaging. Vele ogen zijn nu gericht op de wetenschap. Een groot publiek kijkt over onze schouders mee bij de ontwikkeling van nieuwe kennis en inzichten. Van alle beroepsgroepen geniet de wetenschap maatschappelijk het grootste vertrouwen. Dat was al zo, ondanks cynisme en ondanks geluiden van ook maar een mening. Maar kunnen we goed genoeg uitleggen wat de rol van onzekerheid is en van debat in de wetenschap, van voortschrijdend inzicht, van failing forward, dat wil zeggen fouten maken en juist daardoor verder komen. Wetenschap blijft een fascinerende mix van intuïtie, creativiteit, volharding, methodisch en kritisch werken, nauwgezetheid, kennis, kunde, inzicht en waar mogelijk wijsheid. Maar wonderen zijn er niet bij. Het belang van wetenschap lijkt op dit moment vooral te liggen in de concrete oplossing van concrete en praktische vragen. Soms kwesties van leven of dood, soms vragen naar wat het leven waarde en kleur geeft. Hoe temmen we het virus met een vaccin of een geneesmiddel? Wanneer mogen 1,7 miljoen koorzangers, onder wie mijn vrouw Margriet, weer samen zingen? Hoe doen we dat veilig? Minder zichtbaar is dat er aan de beantwoording van zulke concrete vragen vaak al jaren van fundamenteel onderzoek zijn voorafgegaan. De vragen lijken soms simpel, de ingrediënten voor een goed antwoord zijn dat zelden. Veel van datgene waar de KNAW voor staat, is door de huidige situatie alleen maar prangender geworden. Ja, we hebben excellente wetenschap nodig. Dat wil zeggen een omgeving die werkelijk inclusief is en diversiteit van perspectieven koestert. Excellentie wil tegenwoordig nog wel eens in een kwaad daglicht geplaatst worden, omdat het tegenover samenwerking, diversiteit en inclusiviteit wordt geplaatst. Maar dat is het kind met het badwater weggooien. In een goed team zitten allerlei spelers en het zou een vergissing zijn om een briljante eenling te weren. En omgekeerd, elke Spinoza-winnaar zal altijd benadrukken hoe onmisbaar haar of zijn team is. Er is een veelheid aan talenten nodig voor de beste wetenschap. Wat ook duidelijk is door de coronacrisis, is hoezeer de wetenschap verweven is met de rest van de maatschappij. En hoezeer de drang om een maatschappelijke bijdrage te leveren, van heel uiteenlopende aard overigens, deel uitmaakt van de motivatie van onderzoekers. En ten derde is nu nog eens glashelder hoezeer wij functioneren in een internationale, zelfs een globale context. Een pandemie stopt niet bij de landsgrenzen. En de wetenschap die er iets aan moet doen, uiteraard ook niet. Allemaal werken we in internationale netwerken. We zoeken de samenwerking met Europa en de wereld. Het is van het grootste belang dat Nederland een open, nieuwsgierige en op internationale samenwerking gerichte cultuur blijft cultiveren. Excellentie, maatschappelijke betrokkenheid en internationalisering, het zijn drie speerpunten van de academie die in het licht van de huidige situatie nauwelijks uitleg behoeven. Maar er is ook dat grote punt van zorg, de toekomstbestendigheid van ons bestel. En die is in grote mate afhankelijk van hoe wij zorgen voor de aanstormende generatie van jonge onderzoekers. Net als iedereen zijn zij getroffen door de crisis.
Ze hebben tijdelijke contracten. Ze moeten zich nog waarmaken. In een tijd waarin we grote financiële consequenties op ons zien afkomen, zijn zij in een extra kwetsbare positie. We weten nog niet of we door deze crisis gaan heen investeren of misschien gaan bezuinigen. Maar in geen geval mogen we toestaan dat er een verloren generatie ontstaat. Ik heb me deze dagen opnieuw gerealiseerd hoezeer onderwijs en onderzoek bij elkaar komen. Hoe belangrijk het is dat de keten waarin we kennis doorgeven aan de jongere generatie geen kink gaat vertonen. Ik bezocht dit weekend mijn oude leermeester, Dick Schenkeveld. In veel opzichten mijn voorbeeld. Een onderzoeker die een nieuw onderzoeksterrein durfde te ontsluiten en die mij daarin meenam. Ook een academicus die steeds zijn verantwoordelijkheid nam in maatschappelijke en bestuurlijke functies. Wat als zijn generatie was overgeslagen? Wat als die niet op enig moment was opgenomen in de vaste staven van de universiteiten? Wie had mij en mijn generatie dan opgeleid? En zelf zie ik nu de jonge groep wetenschappers in het hart van hun carrière, een groep die mede door mijzelf is opgeleid, en hoe zij op hun beurt jonge mensen onder hun hoede nemen en ze socialiseren in de wereld van de wetenschap, zelfs als ze daarna andere maatschappelijke rollen gaan vervullen. De promovendi en postdocs van nu zijn de opleiders en inspiratoren van morgen. Als we nu een gat laten vallen, zullen de effecten heel lang nagaan. Jonge onderzoekers, zij, jullie, voor zover jullie kijken, zijn de grootste bron van inspiratie voor mij om deze taak te gaan vervullen. Ik ben dus blij met mijn hamer. Maar zoals Abraham Maslow al zei, als je enige instrument een hamer is, ziet elk probleem eruit als een spijker. Naast deze hamer stel ik dan ook graag mijn hoofd en mijn hart ter beschikking van de wetenschap. En ik moet zeggen dat het ook een zekere aantrekkelijkheid heeft om dat nu al te doen, bij leven. En wat meer is, ik besef maar al te goed dat alleen mijn hoofd het verschil niet kan maken. Maar ik ben niet alleen. Onze hele academie bestaat uit leden die zich met hart en ziel en hun grote verstand aan de wetenschap hebben gewijd. Met elkaar zijn we in staat de meest uiteenlopende problemen, ja, het hoofd te bieden. En ieder van die leden onderschrijft het. Noblesse oblige. Het lidmaatschap is een eer, maar het brengt grote verplichtingen met zich mee, jegens wetenschap en maatschappij. Ik verheug me er enorm op om met u allen, leden van ons genootschap, leden van de Jonge Academie en de Academie van Kunsten, met de onderzoekers in onze onderzoekinstituten, en met de staf van het Trippenhuis onder leiding van onze onmisbare algemeen directeur Mieke Zamen, met hamer, hoofd en hart aan de slag te gaan voor de wetenschap. Dank u.